Volgende keer moet je je hand trouwens zo houden. Zo. Dan kijk je naar mij. Je moet je duim erbuiten houden. Dit? Yes, want anders breek je je duim. Oké. Wist je trouwens dat de dino's vroeger helemaal geen schubben hadden? Ze hadden veren. En kippen stammen dus van de dino's af. Echt? Ja, sick hè? Dat is echt heel sick. Hey, en hoe zit het nou met je bank? Weet je al of je die daar wel naar binnen krijgt? Mm, ja. Oh ja, en over dat over het vervoer. We hebben bedacht dat ik met de auto ga. Mm. En papa erachteraan rijdt met het busje. Een beetje. Nou moet het wel lukken in één keer. Ja, gaat die bank in dat busje? Ja, ik denk het wel. En als het niet past, dan kunnen we misschien... Want weet je, heeft dat busje ook achterklepdeuren? Ik neem aan van wel, dat is toch gewoon normaal bij busjes? Ja, ja. Nou, dan moet het denk ik wel lukken. Wat? Dat was okay. Knap. Wat? Hij had zelf geschreven, zelf geregisseerd. Oh. En hij had... Hij wilde dat zeg maar strijden voor zijn tijd. Dus hij probeert het tegen te gaan in zijn hoofd. Dus hij denkt dat hij iedere keer te tegenhoudt. Dus je ziet iedere keer flashbacks. Dat is die vader. Ja, dat is die vader van die jongen geleden. Yo, Daan. 3 jaar of zo. Alles goed? Wat kom je vandaan? Het einde vond ik echt heel kut, dat zij opeens gewoon abrupt wegloopt. Kom eens. Nou, je hebt het boek voor haar gelezen, toch? Wat? Kun je er eentje gooien? Ik ben een titel kwijt, maar volgens mij was het iets met... Waar wordt het boek in gezien? Thanks. Maar die paard denkt dus dat hij de tijd zich kan houden in die film. En dan gaat... Yo, Kleine, kom even helpen met mijn bank. Sorry, geen tijd. Je bent een boek aan het lezen. Het is een dino-boek. Daan, kom me gewoon even helpen. Doe het verdomme zelf, het is jouw bank. Maar hij is fucking zwaar en ik ben al de hele dag bezig. Dit is dus precies waarom ik blij ben dat ik weg ben straks. Toen ik 6 was, toen ik bijna naar groep 3 ging, toen voelde ik me echt heel oud. Totdat papa en mam gebeld werden. Naar de juf. Ik was alleen maar aan het janken, dus of ze me alsjeblieft konden ophalen. Nou, ik ben toen echt een half jaar stik jaloers op jou geweest. Ik ben altijd jaloers op jou geweest. Ja, hoort er ook wel een beetje bij, toch?
Trouwens. Dit is voor jou. Met altijd welkom, Kleine.